Ja? Maar de opleiding is er dan wel in deeltijd. Dus dat is dan ook misschien soms, dan ben je ook niet op de hoogte van wat er educatief allemaal voor mogelijkheden zijn in principe. Nou, ik weet wel dat die er is, maar dat is inderdaad in de avond en dan is het weer moeilijk om opvang te regelen. Want er is geen crash 's avonds. Ik heb crash geregeld voor overdag en ik wil studeren elke dag, maar 's avonds is geen crash. Dus dat was dan weer waar ik tegenaan liep. Maar ik weet toevallig dat dat daar wel is. Hè? Maar... Ja. Los van het feit dat ik vind dat deeltijd, de term al heel misleidend is, omdat deeltijd gericht is op, laten we zeggen, het delen van het, laten we zeggen, het studeren en het werken. En de moeder heeft een derde taak erbij. En daar wordt dus in deeltijd, de deeltijd, dat definiëring wordt daar geen rekening mee gehouden. En daar zit ze constant op nu op de hameren van, ik kom niet uit met mijn tijd. Ja, omdat ik maar 24 uur in. Ja, precies. Ja, precies. Dat is het meer, zeg maar. Ja, daar loop ik meer tegenaan. Ja, 5 dagen in het arbeidsproces moet. Ja, Zo is het wettelijk nu geregeld. Lijkt ze ook niet de kans om te, ja, soms moet je leren moederen. Ja. En die kans wordt niemand gegeven van een meiden. Want je moet gewoon al heel snel na je vervaringsverlof 5 dagen per week beschikbaar zijn. Op een of andere manier. Dat is best vervelend. Dat is het ook belangrijk dat ik 40 uur in de week moet werken. Daardoor heb ik ook heel veel problemen. Want ik zeg het eerlijk, dan ben ik misschien heel dwars, maar ik werk hier 40 uur in de week. Dat weiger ik gewoon. Ik heb een babytje, ik wil haar zien. Ik wil niet haar elke ochtend af moeten geven en elke avond afhalen en dan gelijk in bed stoppen. Zo wil ik geen moeder zijn. Dat vind ik niet. Dan voel ik me geen goede moeder als ik dat zou doen. Maar als ik tegen de gemeente zeg, het spijt me, ik wil die dagen echt werken en zelf mijn geld verdienen. Maar ik wil ook mijn kind zien. Daar word ik voor afgestraft, zeg maar. Dan krijg ik korting op mijn uitkering en dan worden mensen boos op mij, terwijl ik vind het niet heel onredelijk van mezelf. En omdat ik het dan maar bij mijn standpunt blijf, ja, dan nou, weet je, ik denk dat het, natuurlijk iedereen heeft recht op een eigen keuze daarin, maar misschien kun je ook wat verder kijken. Stel dat je het wel zou doen, hè? Dus dat je je kindje wat minder zou zien en dat je wel je opleiding zou volbrengen. Het perspectief is dat je een diploma hebt, omdat je echt zelfstandig kan zijn. Je moet niet denken dat ik mijn kinderen zo vaak zie. Hè? Ik bedoel, en de meeste vrouwen die werken, die, die keuzes maken we allemaal, maar ik voel me niet een slechte moeder. Er zijn heel veel vrouwen die hebben 2 banen, omdat ze gewoon niet rondkomen. Die zien hun kinderen nog minder dan ik. Dus misschien kan je ook een voorbeeld nemen van, en dan zeg ik maar even, vrouwen uit het Caribisch gebied die niet anders weten dan dat je gewoon keihard moet werken en zorgen voor je kinderen en rond moet komen. En zich ook een goede moeder voelen en het ook gewoon goed doen. Iedereen moet zelf weten als we meer werken en de kindjes minder zien, maar ik zeg maar, wil er wel voor kiezen en ik vind dat wel belangrijk en ik vind ook dat ik dat mag doen. En helemaal omdat u geeft nu het voorbeeld dat die vrouwen daar altijd werken en zo en dat geloof ik en dat is ook prima, maar heel mijn omgeving zijn meisjes in mijn situatie die helemaal niet willen werken en niks doen en een houding hebben van ik kan niks. En wat krijgen hun vervolgens? Hun zitten jaren thuis met hun kind en niemand die tegen hun zegt dat ze moeten gaan werken en die krijgen de hele tijd uitkering door. Dat is mijn omgeving, dus ik snap u wel, maar vanuit mij doe ik al alles wat ik kan, snap u? En het is net denk ik waar je vandaan komt, wat je achtergrond is, hoe je er tegenaan kijkt. Vanuit mij werk ik al heel veel vanuit iedereen om me heen die heel de dag niks doet, zeg maar. Ja. Dus, want je werkt nu? Ja. Wat doe je? Ik werk nu bij mensen thuis.